Lectorenteam PTC deelt voorgang en plannen met president Santokhi. Op 5 maart bezocht het lectorenteam van het Polytechnisch College Suriname, PTC, president Chandrika Persat Santokhi om de voortgang van hun projecten te bespreken. Ze informeerden de president over samenwerkingen, zoals het convenant met het ministerie van Economische Zaken en de opstart van agrarische opleidingen. Ook werd een nieuwe opleiding voor de kwaliteitsmanager gestart, gericht op het versterken van de export van Surinaams fruit en groenten naar Nederland en België. De president toonde zich tevreden over de inzet van het PTC in de agrarische sector en benadrukte het belang van samenwerking. Verder werden recente masterclasses, waaronder over kunstmatige intelligentie en leiderschap, gedeeld. Het bezoek onderstreepte de noodzaak van partijgerichte opleidingen om bij te dragen aan de ontwikkeling van Suriname.